Universiteit van Nederland. Dit is al een voorbeeld van echt zo'n ASO-plant. Groeit gewoon op in de woestijn en heeft vrijwel niks nodig. Een asociale plant. En niet eentje die de huid vol schelt, maar een plant die zichzelf wel redt. Eentje die niemand nodig heeft. En dat is handig voor hier binnen. Ja, heel handig. Want een plant in leven houden is soms best een opgave. Daarom heeft de Universiteit van Nederland een topwetenschapper ingeschakeld. Hij leert je hoe ook jij een groene oase kan creëren in en rond je huis. Welkom in mijn tuin. Dit is een varen. Ik vind varens heel erg mooi. Ik vind het prachtig. Dit is bioloog Casper Quist van Wageningen University. Zijn hele tuin, maar ook zijn hele dak is groen. Ik zie allemaal sedumsoortjes, maar ook heel veel grassen. Hij is dé aangewezen persoon om jou te helpen met het vinden van de juiste plant. Een ASO of juist een teamplayer. Komen we straks op terug. Eerst een lesje basisverzorging. Stap 1. Water. Een plant heeft water nodig en je moet hem water geven als de bodem droog is. Ja, logisch, maar het is best moeilijk om dat precies goed te doen. Nou ja, je kan je vinger even op de bodem leggen en dan als het nat aanvoelt, dan kan je nog even wachten. En als het kurk droog is, dan moet je hem water geven. Dus niet vergeten af en toe te voelen, tenzij je een cactus hebt. Cactus, daar kan iedereen in leven houden, maar als je die heel veel water geeft, dan gaat die juist weer dood. Dus als je echt niks aan een plant wil doen, neem dan een cactus en verwaarloos hem. Dan stap 2, CO2 en licht. Het echt hele bijzondere en wonderlijke van planten is dat ze fotosynthese kunnen doen. Dat is iets echt bijzonders, want dat brengt dus van water en koolstofdioxide en wat energie uit de zonlicht suikertjes in het systeem. Suikers die ze gebruiken om te groeien. Die CO2 die halen ze uit de lucht en dat komt binnen via de bladeren. Ja, als je met een microscoop of een binoculair naar een blad kijkt, dan zul je allemaal kleine putjes zien, gaatjes. En dat zijn de huidmondjes. Die kunnen ze open doen en dicht doen. En daar kan dus CO2 naar binnen en ook zuurstof naar buiten. Na CO2 vangen de bladeren ook zonlicht op. En daarvoor is het wel zo handig als de bladeren niet al te vies zijn. Dus als je plant vol met stof zit, dan kan dat zonlicht niet zo makkelijk de plant bereiken. En ook die huidmondjes, die moeten wel moeten niet verstopt raken. Dus zo nu een keer je plant afstoffen of een keer buiten zet met wat water afdoen, dat is wel belangrijk. Voelen of daar dan nog vochtig is en bladeren af en toe afstoffen. Dan deel 3. Iets dat vaak over het hoofd wordt gezien. Planten hebben voldoende ruimte en voedingsstoffen nodig. Als je een nieuwe plant koopt, komt hij vaak in een klein potje. En als zo'n plant dan groeit, dan heeft hij eigenlijk ook de wortels hebben dan ook meer ruimte nodig. Dus als je wil dat een plant gezond blijft en dus wat groter wordt en groeit, dan moet je ook zo nu en dan de potgrond vervangen of zelfs een nieuw potje geven, dus wat meer ruimte geven. Er is nog een reden waarom het goed is om je plant soms nieuwe grond te geven. Ook Caspers bananenplant is toe aan nieuwe aarde. Nu haal ik zoveel mogelijk grond weg, want die grond is eigenlijk opgebruikt. Hè? Daar zit niet meer zoveel voeding in, want dat zit allemaal in die plant en in de bladeren. Zonder voeding kan de plant niet meer groeien of uiteindelijk overleven. En toch heeft deze bananenplant zonder voeding een nieuw klein plantje gemaakt. Hier komt een kleintje. Dat is leuk, hè? Die heeft jonkies gemaakt. Maar als je dat ziet, dus als vanuit de wortels nieuwe plantjes ontstaan bij een bananenplant, maar bij ook veel andere planten, dat is eigenlijk het teken dat ze gestrest zijn. En dat ze vanuit de wortels dan maar nieuwe plantjes gaan maken, omdat ze weten dat ze zelf doodgaan. Babyplantjes zijn een teken dat de plant jouw hulp nodig heeft. Om dat te voorkomen, nog even alles op een rij. Planten hebben nodig water, licht, lucht, ruimte en voeding uit de grond. Maar dan nog is de ene plant gevoeliger dan de ander. Zo kun je de planten wel indelen in 3 hoofdgroepen. En dat zijn eigenlijk de wat meer asociale plantenfamilies. En dan de teamplayers zou je ze kunnen noemen. En als laatste de manager. Welke soort jij nodig hebt, vertellen we zo. Eerst het verschil tussen de 3 groepen. Het heeft te maken met hoe goed een plant kan samenwerken. Om dat uit te leggen gaan we met Casper naar buiten. Hij neemt ons mee naar het land van Maas en Waal, naar het Waalstrand. Nu staan we op een plekje waar het dus heel dynamisch is, want elk jaar overstroomt het hier. Wordt ook zand meegenomen door de Waal en hier neergekwakt. En moet alles weer opnieuw beginnen eigenlijk. Verspreid op het strand staan kleine planten. Eén slechts een paar centimeter hoog, de ander een halve meter. En allemaal hebben ze dus dat eenjarige. Ja, dus dit is allemaal in 1 jaar gebeurd. Vanuit hun zaadje is gekiemd en zijn ze gaan wortelen.
geen samenwerking, gewoon zelf gaan. En je ziet die hele plant is eigenlijk bijna alleen maar bloem en zaad. En je ziet ook dat die wortels echt... Ja. Dat is bijna niks. Dat is bijna niks, ja. Dus dat mag je dan aso's noemen. En sommige maken ook allemaal giftige stofjes, zoals die daar zo. Dat heet de doornappel. Dat is ook een eenjarige. Hier, dit is het hele wortelsysteem. En dit is familie van aardappel, tomaat. Maar heel giftig. Ontzettend giftig. Dus dit moet je niet opeten, want dan krijg je gekke hallucinaties. En dat is ook wel dodelijk. Dus okay. Dat is toch wel knap voor zo'n plantje die de EA op elkaar heeft gekregen om zo groot te groeien. En dan ook nog heel veel gif te maken. Enorm succesvolle planten, die azo's. We gaan wat verder landinwaarts naar de teamplayers. En een mooi voorbeeld, dat zag ik hier staan. Daar staat er eentje, die kunnen we ook wel eens uit de grond halen. Hier staan grotere struiken, maar ook kleine planten met heel veel bladeren. Ik denk, veel mensen herkennen dit plantje wel als een klaver. Ja, dat heeft die drie blaadjes. En klavers die zijn van de vlinderbloemenfamilie. En die maken samen met bacteriën wortelknoppeltjes. En dan kunnen die bacteriën de plant helpen om stikstof te binden uit de lucht. Iets echt wel een wonder wat de meeste planten niet kunnen. En als je naar de wortels kijkt, dan zie je al dit soort kleine galletjes. Kleine bolletjes. En dat wordt gemaakt door de plant met de bacteriën. En die bacteriën kunnen de stikstof uit de lucht binden en die dan weer aan die plant geven. Dat is een gigantisch voordeel. Hè? Want dan kan die plant dus zelf en suikertjes maken, maar dus ook stikstof samen met die bacteriën. Dat is eigenlijk wel een teken van een hele sociale plant, toch? Die moet wel samenwerken. Dus hier nu gaan we weer verder van de Waal af. En dan komen we dit plantje tegen. Dat herkennen we wel als een braam. Dat is familie van appel en kers. Framboos. Aardbei. En wat eigenlijk de planten uit die familie doen, de rozenfamilie, die maken sappige vruchtjes. Die dan weer door vogels of vloogdieren worden meegenomen, of mensen. En die poepen dan ergens anders weer. En dan zo verspreiden ze de zaden. Hoe verder we weglopen van het water, hoe dichter begroeid het wordt. En dan komen we bij de boomgrens, wilgen. Dat is een soort manager type 1, zou je kunnen zeggen. Die gaat voor de echte lange termijn. Een wilg wordt misschien 50 jaar oud, ook niet heel veel ouder. En die investeert in bodemleven en er zitten allemaal galletjes in de bladeren en maken nectar, hè, dus waar hommels en bijen in het voorjaar heel veel aan hebben. Dus dat is eigenlijk een ecosysteem op zich en dat ontstaat hier dus als je iets verder van dat hele dynamische gebied komt en het ook maar laat gaan. Een manager met allemaal teamplayers en wat aso's om zich heen. In de natuur gaat dat vanzelf, maar thuis moet jij bepalen wat je neerzet. En waar ga je dan voor? De ASO, teamplayer of toch de manager? Terug naar de woonkamer. Nou, als ik hier om me heen kijk, dan zijn dus de meeste wel een beetje die asociale planten. Monstera, dus een plant die in de tropen voorkomt op bomen. Ja, dat is ook weer een plant die dus weinig bodem nodig heeft. Dus die zal toch dat wat meer dat asociale gedrag vertonen. Ja. En dus is het ook wel makkelijk om hem binnen te kunnen opgroeien. Heeft niet zoveel nodig. En dat zijn ook vaak de planten die we binnen neerzetten. Want die hebben dus niet zoveel bodemleven nodig of helemaal niet. En dan doe je het vrij goed in een potje. De makkelijke aso's dus. Cactussen, aloe vera, vetplanten, monstera. En ga zo maar door. In de natuur in de minderheid. Binnen een favoriet. Dan de teamplayer. Die dus veel samenwerkingen aangaat met anderen. Maar ja, in jouw plantenpot, ja, daar zit niet zoveel om mee te werken. Dus je moet de rol van die schimmeltjes echt zelf invullen. Dus een bananenplant, dat is wel echt zo'n teamplayer. Die heeft mycorrhiza-schimmels nodig om voedingsstoffen te krijgen. Mycorrhiza-schimmels, schimmeldraden die jouw planten helpen om voeding en water op te nemen. Maar ja, die rol kun je innemen om voeding te geven en voldoende water, vaak genoeg. Dus in de zomer moet je elke dag wel een halve liter water hebben. En als je het een weekje vergeet, dan worden de bladeren helemaal geel. Jij wordt onderdeel van het team en zal dus echt wat moeite moeten doen. Ja, maar dat wordt heel afhankelijk van jou. Wil je dat nou niet, blijf dan vooral lekker bij die ASO's. Wil je de uitdaging wel aangaan en ben je zelf ook een teamplayer? Nou, dan kun je gaan voor die bananenplant, een ficus, vioolplant of drakenboom. Voor nog meer uitdaging moet je naar de manager. Dat is een superregelaar. Die delegeert alles, maar die heeft ook echt wel de andere soorten per se nodig om er te kunnen zijn. Die manager is niks zonder zijn team en kan niet alleen overleven. En dat terwijl we binnen toch meestal een plant alleen in zijn pot zetten.
Maar je hebt wel iets als bonsaiboompjes, hè? Dat is het zieligste van het zieligste, zou je kunnen zeggen. Maar dat is dan toch wel zo'n manager type die dan in een potje wordt gestopt. En die moet je dan bijknippen en goed verzorgen. En dan hou je ze ook wel een tijdje in leven. Als je dan toch een manager wil, dan zit er maar één ding op. Nou, je moet gewoon naar buiten gaan. In de tuin kun je wel, net als in de natuur, teamplayers, ASO's en managers mixen. Let's go. Tuin leeghalen en dan? Jij zegt eerst even ploegen, dan is alles clean en dan kun je weer beginnen. Die neiging kun je hebben, maar voor de biodiversiteit is het eigenlijk belangrijk om te beginnen met wat je hebt en daar eerst eens een jaartje naar te kijken. Niks doen en kijken naar wat er al groeit. Of er misschien al een klein ecosysteem is. Dan stap 2. Planten toevoegen. Nou ja, als je een beetje ruimte hebt, zoals ik hier, dan zou ik zeggen, ga voor wat structuur, ga voor wat variatie. En logisch iets om te doen, vind ik, is om een boompje te planten of een struik. Iets wat oud mag worden of meerjarig kan zijn. Een manager of sterke teamplayer. Maar dan wil je misschien ook wat open plekjes. Je wil misschien wat eenjarige bloempjes of zo. Je kan wat variëren. Je kan gewoon wat aanrommelen. Veel verschillende dingen doen. Klinkt simpel, maar in het tuincentrum is zoveel keuze. En je wil natuurlijk een plant kiezen waarvan je zeker weet dat die het overleeft. Je kan kiezen voor iets inheems, dus iets wat van nature hier in deze omgeving voorkomt. Een eik of een beuk of zo. Of iets wat helemaal uit de tropen komt of ver weg. Inheemse soorten kunnen meer interacties aangaan. Goed voor de natuur en ze overleven het ook vaak beter in het Nederlandse klimaat. Appelboompje, perenboompje, een pruimenboom, een fruitboompje doen het vaak goed. Die zijn vaak redelijk makkelijk. Maar je kan ook denken aan struiken. Bessenstruiken zijn leuk, rode bessen, zwarte bessen als je wat nattere plekjes hebt. Bodembedekkers zijn ook altijd leuk. Ik heb hier lieve vrouwen bedstro staan. Ruikt heel lekker als je hem droogt. Aardbeien zijn mooie bodembedekkers. Wat heb ik hier nog meer staan? Varens zijn prachtig, doen het vaak ook goed. Ook in droge omstandigheden doen ze het fantastisch. Misschien nog wat bloemen erbij. En dan als laatste een tip waar wij wel wat mee kunnen. De tuin niet opruimen. Een bladerhoop laten liggen, een hoop takken ergens in een hoekje gooien. Een beetje verstopplaatsjes creëren. Ik heb hier ook een houtstapel die mag blijven liggen. Daar woont een muizenfamilie bijvoorbeeld. Niet te veel schuttings, niet helemaal dichtbouwen met steen. Maar kijk eens of je ergens een gaatje kan maken. Al is het laag, dan kan een egel van de ene tuin naar de andere wandelen. En dan kan je nog steeds een beetje privacy hebben. Zo wordt jouw tuin een groen paradijs. Waar je de natuur ook nog eens een handje mee helpt. Het is niet alsof je de hele wereld mee gaat veranderen. Maar het is ook het signaal wat je afgeeft aan de mensen die bij je op bezoek komen of in je eigen huis leven. Als je kindjes hebt of zo, dan kun je ze hier wel allemaal dingetjes laten zien wat in de natuur ook voorkomt. Dan kun je ze van de natuur laten houden eigenlijk. En dat is toch wel heel belangrijk. Zodat we met z'n allen die biodiversiteit in stand kunnen houden. Wij gaan aan de slag en zetten de bloemetjes buiten en de ASO's binnen in het zonnetje. Dankjewel Casper voor deze spoedcursus planten en ecosystemen. En jij, succes met tuinieren. En vergeet niet een leuke podcast op te zetten als je bezig bent. Eentje van de Universiteit van Nederland bijvoorbeeld. Tot de volgende!